Martin, wat ben je aan het doen? Ik ben een filmpje aan het monteren. Een filmpje van 2 jaar geleden. Martin, nee toch? Het is helemaal niet leuk. Er is geen pech. Het gaat allemaal goed. Oké, we doen gewoon stapje voor stapje. Dan kom je een heel eind. Iedere dag een beetje en dan kom je een Iedere dag een beetje. Oké, nou dan is het gewoon iedere dag een beetje. En dan kom je vanzelf door de straat van Gibraltar, toch? Tot Barbate. Wij varen van Valencia naar Amsterdam. Omdat er corona heerst, we de lockdown in Spanje ook een beetje zat zijn en niet zo goed weten hoe het verder moet. Inmiddels liggen wij in Cartagena en zijn we op weg naar Barbate. En daartussen ligt de straat van Gibraltar. En dat hebben wij nog niet eerder meegemaakt. The sun was an okay guy. They had a path. We varen de hele dag al op de motor. Omdat er nauwelijks wind is. Nou ja, beter dan tegenwind, zeggen we dan. We krijgen de Guardia Civil toch op bezoek. Woehoe, spannend. Ik had de scheepspapieren er al bij gepakt. En alles wat we gemaild hebben en gekopieerd. Om Spanje uit te kunnen. Maar ze willen het allemaal niet weten. Is dit rustiek of wat? Een dagzonnetje, topmorgen. Het is nog heel vroeg. Het is, nou ja, heel vroeg. 6:50. Navigatie, dat is dat de dieptemeter aanstaat en weet ik veel wat. En de VHF. We gaan het anker ophalen. Wat rustiek. Oh, nou dit is een beetje een warrige opname. Dag Cabo de Cata. We waren gisteren een beetje moe. En nu zijn we vergeten een planning te maken. Dus dat moet nu nog. Hier, bij die vuurtoren, daar ligt hij. Ja. Nee. Wat zeg je dan? Doeg! Nee. Wat dan? Fout antwoord. Lisa, dat heb jij goed geankerd. Opgeankerd. Heel goed, dat ook. Wat nog meer? Je bent een lieve vrouw. Zorgzaam. Ja, ga door. Dankjewel. Dankjewel voor het helpen. Heel graag gedaan. Graag gedaan. Tja, en dan kom je onherroepelijk langs Almeria. De grootste concentratie van intensieve landbouw onder een dak van plastic. Beetje koud. Cala Rijana. Vlakbij Montreal. We hebben 311 mijl gevaren en we moeten in totaal 2500 mijl. En dit is een prachtig paadje. En vandaag is de westenwind opgestoken en die wordt morgen en overmorgen en de dag daarna en de hele week daarna hard en tegen onze neus in. Helaas, moeten we een weekje wachten. Helemaal niet erg dat we nog een weekje moeten wachten, want dan kunnen we ons voorbereiden op de straat van Gibraltar. En nu zijn we op weg naar Montreal. Een van de weinige havens die in coronatijd tegen ons gezegd heeft: kom maar langs. We willen jullie bovendien helpen met van alles en nog wat. En dat is super fijn, want we hebben een klein scheurtje in ons voorzeil. En dat willen we graag gerepareerd hebben. Wil jij deze eventjes weer kleiner maken? Ja, zie. Montreal is echt de aardigste haven ever. Ze helpen overal mee.
We hebben hulp gekregen, we willen het zeil eraf halen, want er zit een scheur in. Maar er staat nogal wat wind. Yeah. Ja. What do you need more? Nada. Oké, we gaan kijken of we de boot wat strakker kunnen leggen. Want het waait hier nogal. Nou, dit is maf. Oké, wat wil je dat ik doe? Dat je de giek optilt. Nou, dat kan ik. Ja? Ja. Dan vraag jij, wat is de giek? Nou ja. Dus we gaan tanken. Dat is een heel creatieve manier. Moet ik helpen, Martin, of niet? Nog niet. No sé, pero quiero 150. Ah, sí. Het besluit genomen. Het is hartstikke laat. En we gaan toch weg voor een tocht tegen de wind in. Ja, en we willen naar Malaga. En het is dan net even verder met tegenwind en in dit geval tegen stroom. Daar hadden we geen rekening mee gehouden. We komen amper vooruit en we hebben deining als een malle. We halen het zeil binnen. We zijn bijna in Malaga. De lucht is echt zo fantastisch mooi. We gingen niet zo hard deze nacht. Maar we zijn in Malaga en het is 7 uur 's ochtends. En nou, we hebben het wel goed gedaan. 20, ja, doe maar 11:30. Oh, nog erger. Dus je hebt 2 uur nodig om naar het begin te komen. Dus als je 2 uur na hoogwater vertrekt, heb je nog 2,27 stroom tegen. We koersen heel origineel tegen de wind in naar de baai van Gibraltar. En daar willen we het juiste moment afwachten voor het nemen van de straat. En we merken aan de grote zeeschepen om ons heen al wel dat we de straat van Gibraltar naderen. Nou, dus we hebben weer dolfijnen om de boot. Helemaal leuk. Zo. Gek jongen, het is nu in één keer best wel warm, toch? Moet ik even zoeken? Nou, en die Guardia Civil laat ons hier ook gewoon met rust door. Geen centje pijn. En we zouden maar zo tijd overhouden om de apenrots in Gibraltar te beklimmen. Ja, waar het niet dat Gibraltar nog potje corona dicht zit. We vertrekken uit Gibraltar, bij Gibraltar. En gisteren hadden we hier allemaal stilliggende schepen. Maar nu we willen vertrekken, bewegen die dingen ook nog. Dat is niet de bedoeling. Oh, Martin! Recht voor je nog één! Dit is nog echt even puzzelen, zeg maar. We zaten toch meer op ramkoers dan we graag wilden. Maar de grote boot wordt gesleept. Dus we hebben onze eerste vertraging al te pakken. Maar wel een belevenis zo. Daar zie ik een oostkardinaal knipperen. Daar moeten wij naartoe.
Max-kardinaal. Hoeveel knopen tegen zouden we nu moeten hebben op dit stuk? 1,1 knoop tegen. Dat zou betekenen dat we normaal nu 4,8 zouden gaan. Maar goed, we hebben dan ook meer wind dan voorspeld. Nu 17 knopen. Wel een bijzondere kardinaal, want die markeert voor onze tocht het meest zuidelijke puntje. Daarna gaan we naar het noorden. En dan zijn we bij de Zuidkardinaal. Dus ik ga mijn koers verleggen. Hoe snel gaan we? Nou, op dit moment 3,3. Maar toen jij de camera ging halen, toen was het 1,8 eventjes. Toen vond ik het even heel moeilijk. We hebben de straat volgens mij zo'n beetje achter ons liggen. We zijn voorbij Tarifa. We moeten nog even om de vuurtoren heen. Het is 9:50. Ja. En onze worst case scenario? Worst case scenario waren we rond 1:30, 1:30 ongeveer bij Tarifa. Ja, is niet vast te leggen met de camera, maar dit stukje rondom de vuurtoren van Tarifa. Het water zuigt op sommige plekken. Het is wild, maar het is ook maar heel plaatselijk. Dus dat ik als tweede matroos best wel goed de dingen bedacht heb. Ik heb bedacht wanneer we door de straat van Gibraltar konden. nou, Ik heb een week geleden al wat gezegd. echt jouw verdienste Ik heb is, een week geleden al gezegd. waar jij absoluut een rol in hebt gespeeld, was om tegen de wind en tegen de halve in klop te gaan. Leuk. Dat gisteren. En zo naar Gisteren? Nee, dat gisteren. Dat wel. Lisa, dit komt, je denkt niet dat dit in het filmpje komt, hè? Dit komt in dit filmpje. Ik heb een boek gelezen. Hetzelfde boek. Ja. Ja, dat jij verantwoordelijk bent en dat ik gewoon moet luisteren naar wat je zegt. Het is echt waar. Ik vind het een goed boek. We zijn aanbeland in Barbate. Jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just float there. We hebben iets te vieren, want we hebben de straat van Gibraltar Gehad. gehad en gewoon goed gegaan. Vanaf nu alleen nog naar Noord. Omdat het de volgende keer heel erg prachtig gaat worden. Spannend. Nee, misschien. We gaan langs de Portugese kust. En dat betekent prachtige plaatsjes in Zuid-Spanje. En een prachtige Portugese kust waar we van geen enkele haventoestemming hadden om aan te leggen. Door de golf van Biscayen. Doorheen of eroverheen. Of er onderdoor. Nou ja, iets in ieder geval. En
in Brest komen we in ieder geval, we komen veilig aan. Dus dat is nu alvast een heel fijne geruststelling. Nou, hopelijk tot de volgende keer. Hopelijk? Wat zeg ik nu voor gekke dingen? Tuurlijk niet hopelijk. Je moet op die dingen drukken. Dus als je dat nu wil doen, gewoon eventjes press die button, is het toch? Hè? Dan zouden we dat heel leuk vinden. Dus, niet hopelijk tot de volgende keer. Gewoon tot de volgende keer. Doei! Wanneer komt dit filmpje over de Canarische eilanden dan? Moet dat ook nog? Volgende week. Echt? Of de week erop.